De boorput van Nature's Heat in Quinzul is klaar voor gebruik. Bij tomatentuinder Van Schie aan de Hoge Beer is de afgelopen maanden de waterberging drooggelegd en de boorinstallatie neergezet. Het is, naast de Van Okkerburglaan in Onselersdijk en de Zuidwende in de Lier, de derde locatie in Westland waar een genootschap van tuinders gaat boren naar aardwarmte. Ook zijn er plannen voor een boring naar 4 kilometer diepte, de Triasboring tegenover Flora Holland, en er wordt gewerkt aan een boorput bij Verburg in Poeldijk. In oktober vorig jaar kwam Nature's Heat in Quinzul ook al in het nieuws. Toen viel een bouwkraan om, waardoor een busje werd geplet. Er vielen geen gewonden.